vindt. Waar binnenstadbewoners ook nogal moeite mee hebben, zijn die touringcars. En nou heb ik even naar uw bestuursakkoord gekeken van 1,5 jaar geleden. En daar staat letterlijk: touringcars gaan we weren uit de binnenstad. Ik zie ze nog gewoon. Dat klopt, maar het is niet zo met een bestuursakkoord, dat weet u ook wel, dat alles wat daarin staat meteen kan gebeuren. En met touringcars is een van de dingen die wij echt goed moeten overleggen met het college. Het college is overigens dezezelfde mening toegedaan. En deze maatregel van niet noodzakelijk autoverkeer geldt ook voor niet noodzakelijk touringcarverkeer. Die zullen het dus ook moeilijker krijgen. Maar gaat dat nog gebeuren tot 2018? Ja, toevallig heb ik daar gisteren met Litjens nog een gesprek ook over gehad. En dat gaat voor 2018 echt merkbaar worden. Nou, andere maatregelen. Merkbaar of weg, de touringcars? Nou kijk, er zijn nog steeds touringcars die groepen mensen moeten afleveren in het centrum. Maar dat zijn er eigenlijk maar heel weinig. Maar we kunnen sowieso de overstap van touringcar op rondvaartboot, wat we nu in het centrum hebben, kunnen we ook een eindje opschuiven. Bijvoorbeeld bij de PTA, de Passengers Terminal. Een grote parkeerplaats maken en overstappen op de rondvaartboot? Ja, die zijn daar gemaakt. Maar tot nu toe, een grote parkeergarage zelfs. Maar daar moet een chauffeur 7,50 voor betalen. Ja, dat zal hij straks toch moeten doen. U weet misschien dat in elke buitenlandse stad, collega Boudewijn Oranje had vorige week gezien dat je zelfs op Texel een systeem van vignetten voor touringcars had. Amsterdam moet gewoon hierin ook eens meegaan. Voelt Litjes er ook wat voor vignetten? Ja, ja, ja. Okay. Ja. Nou ja, misschien komt er een vignettensysteem uit wat een hele goede oplossing zou zijn.